Ik vond deze keer eigenlijk dan die andere keer. En nou weet je wat er komen gaat, hè? Deze is een persoonlijke wapen bij heel de landmacht, Colt 7. En kan je verschillende dingen mee. Je kan het gebruiken als een aanvalswapen, maar ook als een verdedigingswapen. En het leuke hier dan is, het schiet fijn. En het is ook qua gewicht vrij licht. Door een aantal stukken die er nog bij zitten zo gemaakt zijn dat het handelbaar is. Voor ieder is het verschillend. Schieten gebeurt op basis van de training. En het wordt iedereen aangeleerd bij de landmacht van wat te doen met het wapen, hoe te verzorgen, hoe te met te schieten. Oké. Het is niet van je schiet maar met het wapen en daar is de kans mee af. Alsjeblieft. En je ziet eigenlijk als je er kijkt, zie jij dit. Een aantal detectoren meegenomen uit onze detector suite. Het bestaat uit een x-aantal apparaten waarbij we een breed scala aan chemische middelen kunnen meten. Dat begint met aluminiumdetectoren. Dat hebben wij de Genpro 100 en een Chemical Agent Monitor. De cam die in staat is om blister agents, dus blaadtrekkende strijdmiddelen en zenuwblokkerende strijdmiddelen te meten. Als ik dan ergens iets gevonden heb, daadwerkelijk het bronnetje van de besmetting, dan kan ik met First Defender, die werkt met lasertechnologie, kan ik een sampletje nemen, kan ik hier een potje inzetten of ik meet daadwerkelijk door de fles heen met het laseroog en dan doe ik een scan en dan kan ik dat stofje meten. Je kan het ook nog met kleinere druppeltjes doen of met poedertjes. Daar kan ik de True Defender voor gebruiken. Die maakt gebruik van infraroodtechnologie. En daarmee kan hij een redelijk nauwkeurige indicatie geven met wat voor stof ik te maken heb. Nou, radiologisch gezien heb ik daar ook nog middelen voor. Ik heb de SVG2, dat is een radiologische detector. Daarmee kan ik in een tweetal eenheden kan ik meten. Nou, dat doen we met een grote auto. Wij noemen dat de Fuchs, een 6-wiel aangedreven auto. Op het moment dat wij het gebied in zijn geweest, dan worden we daarna ontsmet door ons lichtontsmettingssysteem. Dat staat op het onderstel van DAF. Momenteel zijn wij erg op zoek naar nieuwe mensen. We zijn op zoek naar CRM-specialisten die zich bezighouden met verkenningen en bemonstering. En we zijn op zoek naar constructiechinisten die zich bezighouden met een stukje ontsmetting naast de constructiewerkzaamheden. We zijn gevraagd door de Stichting IJsendijken Bevrijd in het kader van de herdenking van 75 jaar bevrijding van IJsendijken om hun te ondersteunen. Eén, in het verhaal van de 75 jaar bevrijding van IJsendijken zelf. En twee, hier net zuid van IJsendijken op de Dobbelarenboerderij. Daar is een tragisch ongeval gebeurd met de geniecompagnie. Hier was er een squadron, bestaande uit 3 troepen. En die hadden rond de 20 tanks hier ongeveer en ook Congers
om een aanval uit te gaan voeren op Breskens. En tijdens de pauze is er rond 1 uur een nitroglycerine lading ontploft, waardoor een enorme vuurzee een heleboel gebouwen en mensen zijn gestorven en een heleboel materiële schade. En van de 20 tanks die hier stonden, zijn er na die ontploffing nog ongeveer 6 overgebleven die nog een klein beetje functioneerden. En het squadron wat naar Breskens zou gaan, is niet meer gegaan. Dus ja, dat is een beetje kort wat er hier gebeurd is. Deze stenen vertegenwoordigen het aantal soldaten die hier gestorven zijn. En er liggen 41 stenen, maar het zijn er vast en zeker meer geweest. Er zijn getallen van 47, er zijn getallen van 57. En we weten het niet zo goed, omdat het een enorme ravage was. En dat niet iedereen wist hoeveel mensen uiteindelijk verongelukt zijn. Omdat er van 16 lichamen is er nooit niks teruggevonden. Dus ja. Dus vandaag is het precies 75 jaar geleden dat het hier gebeurd is. Het is 20 oktober gebeurd, om 1 uur, dus het is 20 oktober vandaag. En u ziet die rupsband hier, die is van zo'n Churchill tank en die is hier 75 meter ver weggevlogen. Het is een enorm gewicht. Maar dit is tijdens renovatiewerkzaamheden opgegraven en dat is een soort levend symbool van de tragedie die hier zich heeft plaatsgevonden. Hè. In de oorlog, want dan gaat het dan toch heel over de bevrijding. Was ook de radiodienst natuurlijk een heel belangrijk onderwerp. En zodoende heeft de organisatie aan de radioamateurs in Zeeuws-Vlaanderen gevraagd: kunnen jullie iets met de radio doen? En er zijn een groot aantal radioamateurs die oude legerapparatuur onderhouden en daar ook nog steeds mee werken. En zo zijn we hier terechtgekomen met oude legerapparatuur. En wat je nu af en toe hoort, dat zijn amateurs en elders in Nederland, die dus nog met oude legerapparatuur uitzenden volgens een oude norm. Nu, deze boerderij is vanwege die enorme explosie, wat na de bevrijding, een paar dagen na de bevrijding, heeft plaatsgevonden. Dat is eigenlijk het treurige van de zaak. IJsendijke was al bevrijd en dan komen de troepen achteraan en die hebben hier dat ongeluk veroorzaakt. Uiteraard niet moedwillig, maar de eigenaressen van de boerderij met hun medewerkers en de kinderen, we zijn bevrijd. En dan 2 of 3 dagen later explodeert eigenlijk heel die boerderij.